Welkom allemaal, mijn naam is Virginie en ik maak filmpjes over praktische filosofie. In ieder filmpje belicht ik één thema en ik nodig jullie uit tot kritische reflectie. De keuze van die thema's gebeurt vrij intuïtief, afhankelijk van wat ik ontmoet. En zo sta ik hier vandaag in Melun voor de kapel van On. On is een architect-kunstenaar die ons ieder jaar rond deze periode in de donkerste weken verrast met een installatie in zijn kapel. En het thema dit jaar is kwetsbaarheid. Kwetsbaarheid en kracht. Dus ik nodig jullie uit voor een filosofische blik op het thema kwetsbaarheid en ik laat jullie ook meegenieten van het werk van On. Kwetsbaarheid is ons gedeelde lot als mens. Het hoort bij mens zijn en kan er niet van gescheiden worden. Simone Weil noemt het une marque d'existence. Die menselijke kwetsbaarheid toont zich op verschillende vlakken. Er is de lichamelijke kwetsbaarheid. Onze gezondheid kan het laten afweten. We zijn allemaal sterfelijk en eindig en we beseffen dit. Er is kwetsbaarheid in de relatie met andere mensen. Geliefden kunnen uit ons leven verdwijnen en wanneer je kinderen krijgt, ervaar je er onmiddellijk ook een nieuwe kwetsbaarheid bij. En dan zijn er nog de kwetsbaarheden verbonden aan de buitenwereld. Natuurrampen, oorlogen of pandemieën kunnen ons overkomen. Kwetsbaarheid is niet hetzelfde als zwakte of lafheid en het tegenovergestelde van kwetsbaarheid is ook niet sterkte of kracht. Je kunt zwak of laf zijn en terzelfde tijd kwetsbaar. Maar ook wanneer je krachtig of moedig bent, blijf je kwetsbaar, omdat je mens bent. Een leuk taalkundig weetje is dat er geen echt antoniem van het woord kwetsbaar bestaat. De meeste adjectieven hebben een ander woord als antoniem. Groot, klein, sterk, zwak, lang, kort. Om het tegendeel van kwetsbaar aan te duiden, kunnen we enkel onkwetsbaar zeggen. Kwetsbaarheid wordt vaak gezien als een probleem, als iets dat we moeten oplossen. En ook de Stoïcijnen probeerden zo onkwetsbaar mogelijk door het leven te gaan. En de manier om dat te bereiken was net door je dagelijks in kwetsbaarheid te oefenen. En daar hadden ze verschillende oefeningen voor. Een eerste oefening is een oefening in sociale onkwetsbaarheid. En dit deden ze door op de markt te gaan wandelen met een dode vis aan de leiband. Dus in plaats van met een hond te gaan wandelen, gingen ze wandelen met een dode vis. Dit zorgde natuurlijk voor heel veel reactie, maar dat was net de bedoeling. De bedoeling was om de blik, de veroordeling van de andere mensen op jou te voelen en daar toch gewoon kalm en rustig onder te blijven. Dus eigenlijk jezelf oefenen in sociaal onwenselijk gedrag. Omdat dit ervoor zorgt dat je eigenlijk steeds gewoon kunt zijn wie dat jij bent, onafhankelijk van de goedkeuring van anderen. Trouwens, als je de goedkeuring van anderen wenst, dan ben je eigenlijk vertrokken voor een strijd die je niet kunt winnen. Want je zult nooit de goedkeuring van iedereen krijgen. Een tweede oefening is een oefening in persoonlijke kwetsbaarheid. En dit doe je door gewoon aanwezig te zijn bij je eigen fouten, tekortkomingen, zwakheden, kwetsbaarheden. Dus zonder de ogen ervoor te sluiten, zonder ervan weg te lopen, ook zonder ze te verantwoorden, zonder ze weg te rationaliseren. Er gewoon op een niet oordelende manier bij blijven. En hoe meer je dit oefent,
hoe minder je de neiging zult hebben om weg te lopen van je eigen zwakheden, je eigen kwetsbaarheden. Ik mag dan een aanhanger zijn van het stoïcisme. Ik zie het nut van dit soort oefeningen zeker, al was het als een vorm van mentale training. Maar toch hou ik meer van een filosofie die kwetsbaarheid niet als een probleem ziet, niet als iets dat moet opgelost worden. En zo kom ik bij de filosofie van Emmanuel Levinas. Emmanuel Levinas was een Frans-Joodse filosoof die vorige eeuw leefde. Hij heeft ongeveer heel de eeuw meegemaakt. Hij is geboren in 1906 in Litouwen en hij is gestorven op kerstdag 1995 in Parijs. Tijdens de Tweede Wereldoorlog was hij krijgsgevangene, maar hij heeft het overleefd. En die ervaring heeft hem er zeker toe aangezet om te gaan schrijven over mensenrechten, menselijkheid en ook kwetsbaarheid. Hij schreef veel over de ander, die hij systematisch met een hoofdletter schreef om het volledig anders en ontoegankelijk zijn van de ander te benadrukken. We hebben doorgaans moeilijk met het anders zijn van de ander. Zelfs in liefdesrelaties proberen we de ander vaak toch wat meer op onszelf te laten lijken. Een essentieel kenmerk van de ander is de kwetsbaarheid. En door die kwetsbaarheid doet hij een appel, een beroep op ons, op onze verantwoordelijkheid. Levinas zag kwetsbaarheid niet als een probleem dat verholpen moest worden. Integendeel, wanneer we kwetsbaarheid proberen op te lossen, zouden we alleen maar meer kwetsbaarheid veroorzaken. Die kwetsbaarheid is iets universeels dat we allemaal herkennen. In die kwetsbaarheid zijn we allen gelijk en met elkaar verbonden. Kwetsbaarheid gaat niet enkel over de persoon die zich in een kwetsbare situatie bevindt. Doordat we allemaal verbonden zijn in onze kwetsbaarheid, heeft ook de situatie van iemand die we niet kennen een impact op ons. De ander is vandaag bijvoorbeeld een verpleger op een COVID-afdeling of een bootvluchteling. Voor Levinas zijn we allemaal verantwoordelijk voor diegenen die kwetsbaar zijn. Ze doen allemaal een appel op ons, ook indien ze niet rechtstreeks aan onze deur kloppen. Maar vaak zijn we enkel met onze eigen kwetsbaarheid bezig. Vluchtelingencrisis proberen op te lossen door grenzen te sluiten is hier een mooi voorbeeld van. Levinas pleit ervoor om ons niet af te sluiten van onze eigen en onze gedeelde kwetsbaarheid, maar ons er juist voor open te stellen en hiervoor verantwoordelijkheid te nemen, tegenover elkaar, tegenover de ander. Wat betekent kwetsbaarheid voor jou? Kun je ze toelaten voor jezelf? Kun je je kwetsbaar opstellen naar anderen toe? Is kwetsbaarheid iets dat we moeten oplossen? Of is het iets dat ons juist kan aansporen om verantwoordelijkheid op te nemen? Wanneer ik zo naar het werk van ON kijk, dan zie ik zowel kwetsbaarheid als schoonheid. En ik denk dat ze met elkaar verbonden zijn. Hoe zie jij dat? Kan het ene zonder het andere? Zo, ik hoop dat jullie ervan genoten hebben. Als dat het geval is, geef deze video een thumbs up. En dan resteert mij enkel nog jullie te bedanken. Et un tout grand merci à vous.